Mijn man die zei het ik vanwege de medicijn. Ik halveer de boel, want je bent er samen op €350. Ik denk het moet wel echt noodzakelijk wezen voordat ik dan heen ging zo, ja. Nou, soms dan zit ik er wel over na te denken om die hele medicijnenkliek zeg maar de deur uit te doen. Om te zeggen van jongens, ik stop er dus maar mee. Maar ja goed, ja, dat kan toch niet, want dan komen er weer andere problemen. Dat hield hij meer mensen naar de kosten sjurren, vernemen de huisarts en ik. Wat veel gehoord wordt is mensen die bijvoorbeeld verwezen worden naar een GGZ-instelling, naar een eerste lijnspsycholoog. Die denken, nou ja, daar moet ik voor betalen. Misschien lukt het nog wel even zonder dat. Mensen die bijvoorbeeld medicatie niet ophalen, omdat ze denken, nou ik probeer het nog even zonder. Laboratoriumonderzoek wat niet gedaan wordt. Dat zijn eigenlijk de voorbeelden die het meeste gehoord worden. Ook de Frieske ziekenhuizen hadden dit hier voor het eerst minder patiënten dan jaren van groei. Bij het MCL denken ze dat het komt door het verhegen eigen risico van €350 dat zo'n begin het hier in viert is. Nou ja, daar zal een belangrijk deel van de oorzaak zitten. Tenzij we met z'n allen ineens een stuk gezonder zijn geworden, maar dat verwacht ik eerlijk gezegd niet. Het gaat net om acute zwaar, maar om zwaar die je wil uitstellen kunnen. Liek als een nije knibbel of heup. Ziekenhuis de jongens kans op het Jereveen zucht na jaren van groei nou een stabilisering. Minder patiënten is ik minder yield en dus worden er al maatregels na. Beoordelingen waar het minder druk is daar zetten we minder in. En we proberen je oeroeren op te maken en vakantieuren dat die aan het eind van het jaar ik echt op binnen. Dat proberen we te stimuleren. En zo hopen we dat iedereen in mei en ander toch zwaar dat die begrutting rondkomt en dat we geen pijnlijke maatregelen hoeven te nemen. Maar ja, het wievol krijgt de bedoeling van dat verhegen eigen risico dat mensen beter nooit denken oer als ze de zwaar volledig gaan, ja of nee. Maar uitstel van zwaar kan was nog volle duurder worden. En als mensen natuurlijk noodzakelijke zorg wel uitstellen, dan kan het natuurlijk wel erger worden. En dan is behandeling over het algemeen weer lastiger. Of mensen met een minder inkomen worden flink de dupe nu. Ja, dat ben ik met je eens. Wij snappen al die jaren dat de totale begrutting en de zware die rond uit de hand en die moet inperkt worden, dat snappen we al jaar. Maar zodra het dichtbij komt, dan wordt het altijd moeilijk en een min of meer ethische discussie. Het is zaak voor de huisartsen om nou goed te vertellen wat het kost en wat de gevolgen binnen als je zwaar net aannemen. Het is voor ons een nieuw feit waar we mee te maken hebben. Dat dus niet meer zoals vroeger altijd alles maar vergoed werd en alles kon. Maar dat we nu moeten kijken, wat is doelmatig, wat is het waard? En met name met onze patiënten in contact blijven van, ja, dit zijn de voordelen, dit zijn de nadelen. En het besluit ligt bij jou.